Dit programma is mede mogelijk gemaakt door gemeente Kerkrade, Brandbier en Bakkerij Vonken. Dit is de maat in Kerkrade en het plaveisel druig langzaam op. Er zijn vervroegen met goedemiddag, vastelovensmondig, traditie in Kerkrade door Roes het zog. En het had hij een beetje de sfeer van een tour-etappe die dadelijk gaat finishen. De optocht is al in de buurt. Het begint gaat politie op motoren langs te varen. De lui beginnen gaat meer te gewerken. Dus we gaan gauw beginnen. Met een nieuwe co-commentator voor Ugg. Goed om het liedje. Max Solier komt erbij. Max, goedemiddag. Goedemiddag. Fijn dat we hij mogen zien. Ja, leuk dat ik erbij mag zijn. Ja, zeker. Ja. Dit is voor het eerst dat de lui dich op televisie met een kap opzien. Hè? Ja, klopt. De Worcester Stadsprins in 2016. Ja, klopt. En het weer leek toen een beetje op dat van vanmorgen met gans veel wink. En Hermoed ohne muts tomade op. Dat hadden we nog even opgezocht. Het ziet er best wel leuk uit. Ja, goed, dat was zo. Want de houten paar mutsje getest en het gewoon alle net toen. Ja, dat is de kartonnen en de stoven. En de kartonnen dat winkt zoveel. Ja. En de stoven dat jongen niet. Oké, we gaan voor ons op focussen dadelijk. Vooral op veel kleur, Ja. veel spaas, wat hij natuurlijk een keer immer graan steekt. En voor je eens kijken wat de Einzeljäger is bij dat aan. Dat is ook helemaal leuk. Het is nog een klinge burgemeesterskwestie in de regio Wit. Hè? Ja, dat zou zomaar kunnen dat eerst voorbij kan komen. Ja. Max, ga lekker binnen zitten, want 4 maanden het hoog en droog zoeken. Ja. Dankjewel jongens, zie je dadelijk. Hè? En ja, dit is Kerkrade. En de Max is voor Kerkrade. Hij weet alles over Kerkrade. Hij gaat er alles over vertellen. Maar de vertaalslag naar de ganse provincie moeten we zeker maken. En het kan eigenlijk echt geen beter dan Patty van de Weer. Patty, dat is hun verweer. Drink ze dat Het ziet ze er prachtig goed. Nou ja, Het dank had je. ze zelf gemaakt, hè? Ja, elk jaar hè? En kunnen jullie bij dich op een website kijken voor pakjes te bestellen of geen net zo? Nee, absoluut niet. Nee, daar heb ik toch een vriendin van weg. Dat doen we altijd samen. Ja. Ja. Als ze er zin in? Ik heb daar heel veel zin in. Beetje koud net? Nou, ik vind dat nu nog wel metvallen. Ik heb me heel veel zorg gemaakt. Want Ja. vannacht steurde het enorm. Zus ook nog. Maar het vult nog een beetje als windstil. Lekker toch? Heerlijk. Ja, ik heb er heel veel zin in. En volgens mij, de lui hier op de Merit ook al. Dig ook. Ja, zeker. Super veel zin. En ik hoop de lui toe ook. Want ja, ik werd het elke keer weer terug. Het is toch een van de mooiste optochten van gans Limburg. Wat we hier mogen bewonderen. Ja. En doe eens de vragen stellen die de lui op de bank ook gaan. Zo is het. Ik ga eens kijken wat er allemaal voorbij komt. Ja. En ja, daar ben ik heel nieuwsgierig naar. Ja. Ja, wat leeft er in Kerkrade wat veel misschien gans Limburg niet weten? Nou, we gaan het allemaal metmaken. 178 Einzelgängergroepen, wagens, klingengroepen, groetegroepen, muziekorkesten. Want Kerkrade is natuurlijk ook de klankstad. Met Hingera in de optocht. En met alles volgens planning gaat, is het tegen half 6 op de maat. De Stadsprins Rob de tweede. En we gaan vanmorgen even door op de koffie. Volgens mij is het ontbijt net genuttigd bij de hoerigheid. Dat wordt lekker. Het was ja, Jans lekker. Mijn ouderen natuurlijk gekocht voor het Oost-Zeeuws-Indrische regiment. En eigenlijk moet ze dan de jonge vrouw of ze het lekker vangen natuurlijk. En heren. Toppie! Ja, zo. Hey, dit is doordaag, ja. Hij gaat dit toch in de optocht, hij roest het zorg van. Ja, iedereen zei al van dit werd 10 jaar, werd echt het schönste. Nooit om te verjessen. Maar ja, voor je het zien hoor. Dus de herjord is er bis nu zo nog jotjes in. En ja, verandert zin in. Als er nog gaat gedaan om een beetje te kietelen, dan herjord voor het goede weer. Of zullen er nog ergens geweer, een woest te brengen naar non of zo gaat? Vooral gisteren wel even nog met de dichthand gesproken. Gaan mensen aan de horen getrokken, je zat dichthand. Wie nu zit dat je net. Dus, hey, jong, even bellen. Hey, dus die is er echt fantastisch. Ik wil even over die show, nou, maar Ja. in alle eerlijkheid, plint hij er ganse op te gaan? Nee. Als je het merkelijks verboven. Werd ik op de wand staan, dan junt je weer lekker de sportjunker aan. En dan kan een vroegje meer springen, hoor. Ja, dat wordt schaars geven. Ja. Zo is het. En je geniet er waanzinnig van. Merci. We zien dus ook op de match. Hoor. Dat hoef ik toch. Ja, dankjewel. Applaus even voor de prins. Ja, zeker. Goed of je hem geklaatst en dat doen jullie langs de route ook. We kijken nu de route op naar de richting waar de optocht vandaan moet komen. Ze zouden er bouw zien, hè, Max? Ja, ik ga je het, ze zijn hem er echt in. Kijk, en dat betekent dat voor de eerste groep strak binnen zien te rollen. Ja, het had hij een stond geleden nog even flink geregend en gehageld. Toen dachten we, oei, maar het wordt een pittige bui en vooralsnog is het druig. Minder wind dan vanmorgen. Want ik denk toch wel dat er verschillende groepen wel last van aan gehad met mutsen. Dat weet het zelf wie het is. Hè.
Ja. Maar dit ziet er vooralsnog veelbelovend uit. Dus we verwachten er nog op. En de meneer ook toch, kijk maar. Zie je dat? Nou, dat ziet er leren Jazala door tegen de kou. Ja. En kijk eens aan. De allereerste Einzelgänger in de optochtverkeer. Mag ze Einzelgänger zagen met een tweeën lopen? Officieel niet, maar het is vastelovend. Dus dan tolereren we dat wel, toch? Niet te veel regels. We moeten eens even kijken naar de boodschap die ze op de bordjes hangt. Het thema van dit jaar is als toch piraten op zoek naar een nieuwe shot. Oké. En Patty staat bij de jury. Die letten natuurlijk zeer zeker ook op wat Einzelgänger alle bedenken en uit willen dragen. Patty. Absoluut. Ja. En ik denk, wat een bekend gezicht. Want ik mag al 3 jaar neven hem staan. En daar fluistert ik af en toe ook wel eens in. Een jurylid, hoeveel jaar doet je dit al? Ik ben niet jurylid, optochtleider. Optochtleider. Maar wat wordt allemaal op gelet? Ik dacht dat hier ook jury was. Nee, die jury die kunt er maar dan even te staan. Daar ben ik niet verantwoord voor. Maar wat verwacht je hier allemaal een beetje? De Einzelgängers? Wat zullen ze uitbeelden? Ja, we willen natuurlijk uit dat de burgemeester vertrekt. Hè? Dat is natuurlijk logisch. En voor de rest, ja, wat ze erin vallen. Ik voel een beetje spanning bij u. Kan dat kloppen? Ja, die is helemaal een beetje voor de optocht. Hè. Dat is helemaal blij en alles netjes verlopen en alles mooi binnen zit. Het is er niet niks. Hè. Maar dat gaat helemaal lukken. Ja, we gaan er een fantastische optocht van maken. En ik word niet declareren namens de Kerkhuis of Vastelovensverein. Dat vind ik wel heel erg leuk. Kijk, ik heb nog niks gedaan en deze heb ik al gekregen. Dankjewel. Graag gedaan. Super. En we hopen dat we een mooie optocht krijgen. Ze hopen zeker op een schöne optocht. En de orde, Max, had ik nog net. Hast du hem al? Ik ga hem mee krijgen. Ik kreeg als lid van de KVV immer in het begin op 11 november. Ik kreeg meteen door hoes, over de hoes gericht. Oké. Dus je moet straks ganz aardig tegen meneer een handgoed geven, dat kunt misschien nog goed. Nou, hij zat me graag zoveel dat er nog maar aan houdt, maar voor vingen nog wel aan natuurlijk. Dat kun je wel, joh. En we zien meteen het jongere optochtdeelnemers, geloof ik. Ja, klopt. De Schnutzmultjer is inderdaad. Die had dit jaar als thema de klumpjer. Klumpjer, hè? Snoepjes. Ja, snoepjes, inderdaad. En dat zie je, dat zijn zuurstok kleuren. Dus dan met de kleuren van een zuurstok. Ziet toch wel verregende horen beetje. Maar ja, ze zijn binnen. Kunnen zich nu gaan wärmen in de wirtschaft. De wirtschaft of de verwarmde tent op de maat. Ja, dat is nieuw, hè? Ja, dat is van Spaßclub Schönjak. Die houden ze uit van lossen voor eens de vastelovend nog een extra boost geven. En verzet zijn tent op de maat met verschillende optreden erbij. En dat door de lui bij elkaar te brengen, dan had het natuurlijk meteen meer uitstraling. Is het ook meteen drukker geworden, zo gisteren? Ja, gisteren. Het is inderdaad de zondag is over het algemeen zie je de ruigste dag in Kerkroo. Ja. En gisteren stond toch de maat Jotho vol. Bratsjek, daar komen ze. Ja, de fantasieklonen. Dat is eigenlijk het eerste jaar dat die dit jaar metlopen. Hij had natuurlijk de intentie om dat jaren te blijven doen. Het is geen nieuwe club, ze bestonden langer. Ze bestonden heel lang, maar het is de eerste keer dat ze metlopen. Is het nog immer zo in Kerkroo dat, laat ik zeggen, de debutanten en de lui die nog niet zo lang metlopen, gaat iedereen erop toch zitten en de doorgewinterde hingeren? Ja, klopt inderdaad. Des te langer ze metleust, des te meer kans maakt ze om weer hingeraad te lopen. Koukleumen. Ja, die had dit jaar het thema over de kou. En dit jaar had die inderdaad ijsprinsessen en ijsprinsen. We zitten voor met de temperatuur wat boven nul, maar het is uiteindelijk toch actueel. Een beetje waterkoud vullen wel aan. Ja. Maar ze hadden er niet zoveel last van, zo te zien. Nee, je ziet ook de kleine kinderen hadden er veel plezier. Jans Wichting natuurlijk in de vastelovend in Jans Limburg, waar de kindercarnaval. Toch dan nachtbroekstijd moet je doen. Hè? De jeugd heeft de toekomst. Precies. CV de Schraveleren. Gooi de snuits helemaal raaf, stond op het bordje. Die had een grote tasje bezig, denk ik, voor al die waans die langs gaan komen. En ook dit jeugdige groep. Ja, maar ik zei in Kerkroo en ik zie dat ook wel door de rest van Limburg.
kunt toch de trend dat ook meer jeugd het plezier vindt in de optocht lopen. Hast hem zelf ook van jongs af aan gelopen? Ja, ik ben vrij lidje weer van de Wulkser. Met mijn papa en mama een beetje komen. En natuurlijk sinds 2006 jeugd met de X-Prins mee. Tot in de eeuwigheid. Tot in de eeuwigheid. X-Prins is inderdaad voor de rest van het leven. Zeg je ook nog gewoon een volledige functie, hoor? Eigenlijk wel. Als natuurlijk via traditie, als ze ook de jaren daarna, de 2 jaar, als ze nog bepaalde verplichtingen. Het eerste jaar is het er groene en je is het beerrollen. Ja. En de schoonpoetsen. Ja, soms. Ja. Ja, en daarna als 2 jaar als prinsendienst, op de zondag en op de maandag. Dan gaan ze met de prins met begeleiden. En zo wie dit jaar is mijn eerste jaar dat je helemaal vrij. Wist dus eigenlijk een soort adjudantenrol dan. Mag je dat zo een beetje vergelijken? Kan je dat zo een beetje vergelijken? Ja. Ja. Ja, we zijn eigenlijk bijna geen jaar de laatste tijd afscheid van hem als burgemeester. Maar hij staat er gewoon nog altijd. Jos Som en Patty is bij hem. Ja, ik dacht inderdaad vorig jaar en voor allemaal dat er tot voor afscheid van hem gingen nemen. Maar u bent er nog, hè? Ja. Waarnemend burgemeester, dat nu wel? Ja, dat klinkt mooi en het is ook mooi. Ik ken de vent die ik waarneem erg goed, dus wat dat betreft hebben we nooit geen probleem. Voelt het anders? Nee, werkt hetzelfde, alles hetzelfde. Alleen ik neem even waar. Ja. U heeft een goede opvolgster, althans die staat er aan te Ja, komen. Het Petra. heeft heel wat commotie met zich meegebracht, Ja, hè? ja. Hoe voelt u zich rondom die commotie? Heel vervelend. Ik denk dat het heel vervelend is voor degene die gesolliciteerd heeft. Het overschaduwt een beetje de voordracht van Peter Dassen. Tegelijkertijd denk ik dat wat nu gebeurt, het recht zal zijn beloop krijgen en we gaan het onderzoeken. En we gaan ons opmaken voor een mooie carnaval, maar vooral een hele goede burgemeester in een fantastische stad straks. Dus kom op maar goed. De eerste vrouwelijke burgemeester van Kerkrade. Geweldig, hè? Dat belooft wat. Ja, geweldig. En dat ik daarbij mag zijn. Jongen, geweldig. Dat is toch fantastisch. Super. En u straalt nog net als vorig jaar. Is dat zo? Ja, fantastisch om te zien. Goed zo? En het zonnetje begint ook al langzaam door te komen. Ja, maar als je met leuke mensen zit, goede mensen zoals wij, dan kan alleen maar mooi weer komen. Dus. Ja, fantastisch. Ik heb een cadeautje voor je. Oh, nou, dat heb ik graag. Ik heb net al iets gekregen. Nee, maar dat valt erbij niet. Het begint goed maar zo. Kijk, wat hier staat, hier zie je het gemeentehuis, Viva la Vida, de Joep, ja, het museumplein. Allermoois wat we in de stad hebben. Ja. Geweldig. Helemaal van recycle, we hebben er heel veel aandacht aan besteed. Maar als je hierop drukt, dan hebben we eigenlijk, dan zie je eigenlijk datgene wat het meest belangrijke is voor onze stad. Alsjeblieft. Dankjewel. Ja, ik zal hem even vasthouden, maak hem maar open. Kijk, dat is toch mooi. Dan ga ik een kus. Alsjeblieft. Hele Fijne vastelovend. Dankjewel. Wat leuk dit. Nou, Patty had de tweede onderscheiding al binnen, dat geeft hè? Ja, inderdaad. Moeten we daar eens even boezie op We moeten kijken. nog een rondje gaan maken, dat merk je wel, ja. Van nu zijn dit CV de Pieter Beerscher. Of we dat nog vertalen? Kan we wel vertalen. Ik wil me graag bedenken, Pieter Beerscher. Ik wil me graag bedenken. Weten we toch niet? Nee. Nee, nogmaals. Het ligt in de fantasienaam, maar dat kan aan mij liggen. Ja, dat is normaal Pieter, dat zijn de vlooien. Misschien moet Patty eens even gaan vragen, ik ken dat, bij de Pieter Beerscher, wat dat nu eigenlijk betekent. En dat Max uit Kerkrade al niet weet. Dat is ook een goede vraag. We weten het wel. Of er ooit nog antwoord erop kon krijgen, weten van niet. Maar we gaan wel een hele chique dag tegemoet. Dat dank. Amuserig. Ja, Ruud en Max, helaas, ik kan het nog niet zeggen. De Pieterbeersje. Wat het is, weten van We niet. weten Was het even zelf pas. niet. Nou, oké, Patty. Dat staat net opgelost en dan blijft dat wel een van die vraagstukken die we volgend jaar weer behandelen. Ja, ben ik het voordag net erin zitten. Goed zo. We zijn alweer in een groep hier intussen. Ja, gaat de Goemelaire gaat er langskomen. Bezig aan de eindsprint.
voor de Prins van Egelser en Kerkro West. CV Drugskartel. Ook weer in een groep Jansvuil Jeugd. Eerste keer dat ze metlopen. Graubach. Ligt nu een afsplitsing van Woubach. Ja. Dat is een ganz klein deel van Wobing is dat. Graubach. En weer een zeer jeugdige groep. Ja, het veldbal op in Kerkro is jaar Jansvuil jeugdige groepen die zich aangemeld hadden om de eerste keer met te lopen. Zoals ze dat op de wagen verslepen de ganzen was lopend niet. Slopen. Ik kan me niet bij voorstellen. Het is een lang dag. En inderdaad, het leek op een waterig zonnetje zo langzaam wat durfbrek. Mensen terug denken aan Vermurgen, is dat best wel een opluchting. Nou, dus een wordt echt jotvies, hè. Een groep helden op bezoeken. Volgens mij zijn er pasjes ingestudeerd. Ja, zo te zien wel. Dat is het een beetje leuk. Natuurlijk ook jot om jot warm te blijven. Komen de Ghostbusters. CV nog einde dan. Dat is niet echt Kerkreus, nog einde dan, hè? Nee, hij zou dat inderdaad hier nog einde dan. Patty Weerse bij. Ja, de Prins van Egelser en de jeugdprins ook. En wat een positiviteit. Want kijk eens naar die zonnebrillen, hè. Is dat door Fabrizio geïnspireerd of denk ze van... Nou, het is eigenlijk erop geïnspireerd dat we vandaag een schöne optocht willen zien met het zonnetje. En het begint langzaam terug te komen. En dat is het belangrijkste. Ik weet niet wie het bij dicht stond, maar vannacht lag ik in mijn bed en toen dacht ik, oh. Ja, dat hebben we ook gehad. En die dicht die la open en dacht de zonnebril gaat De zonnebril staat goed en de zon kunt door en we hebben een schöne zog vandaag. En dat gaat toch ook lukken, want kijk eens naar de... Kijk eens, het zonnetje zint gewoon. Langzaam door. Hey, maar wie beleeft zich in een dag wie vandaag? Of misschien de ganse Vastelovend tot nu toe? Vastelovend is geweldig. En ik heb gisteren een schöne tocht in Egelser gehad. En dat wordt ook terug. En de ganse Vastelovend wordt geweldig. Echt. En het is ja, onbeschrijfelijk, denk ik. Fantastisch. En de hint heeft zich ook overgedragen aan de jeugdprins. Ook tegen zijn zonnebril op. Ja. Met het goede resultaat. Ja. Oh, dat is echt zo twijfelachtig. Best je dich wel aan het amuseren, deze Vastelovend? Ja. Wat ga je nog allemaal doen? Veel. Veel. Er is er gewoon sprakeloos van. En dan gaat gewoon genieten van de optocht hier in Kerkrooij. Een van de mooiste optochten van Limburg. Dat durf ik echt wel te zeggen. Ja, dat werd eigenlijk gekker jorgen door. Dat de prinsen uit Kerkrooij West en Egelze een plaats kregen op de eretribune. Kerkrooij wil door met uitstralen dat ze er ook echt voor de ganse gemeente zijn. Egelze en Kerkrooij West gisteren optocht gehad. Dus die lui had tijd om nu te gasten zien en om het vers gans mee te maken. Prins van Kerkrooij West overigens Timo, die een mooie actie had opgezet voor de stichting Hersentumor.nl. Verlozing Mam daar aan een aantal jaar geleden. En hij verkoopt zijn pins voor dat goede doel. En daar had hij intussen al meer dan 4000 euro voor opgehaald. En ja, ze zijn nog altijd te koop, dus
daar kan nog meer uitkomen. vvkw.nl is de website van de Vastelovensverein van Kerkrade West. Daar zijn ze te krijgen. En ze schikken ze met leefde op, dat had ze gezegd. Ik heb een enorme vrachtwagen maar op uit Denemarken zo te zien, maar volgens mij is de groep net vandoor. De groep, dat is Spaßclub Eal. Vorig jaar zijn die ontstaan, omdat ze een paar jaar op zich net hadden geloven. En die hebben dit jaar zo, ja, weet ze wat, voor jullie hem gewoon waarom is lopen in Kerkrade. Daar word je wat Deens bij. Ik denk dat ze een goede geluidsinstallatie hebben. We gaan eens even loesteren. Op dit show is dit verder in ieder geval. De naam is ook wel leuk bedacht. Gaan we verlaat. En het was eigenlijk al een jaar. Maar zo weet de optocht wel gaat langer, want ze moeten zo lopen. Ja, dan moet ze wel een stukje omlopen, inderdaad. Überhaupt een behoorlijk lange route in Kerkrade. Ik geloof dat ze dubbel zo lang is wie de route in Heerlen aan Schetten. Ja, klopt. De stadsdelen moeten echt aangedoen worden die rondom het centrum liggen. Dat is het idee, hoor. Ja, precies. Hier is inderdaad Blierij, dan naar het centrum, naar Schwemet en dan weer terug naar het centrum. Bis zo gemiddeld, bis 2,5 stond, bis in Kerkrade wel onderweg. 11 voor 11 komt de eerste deelnemer eraan beginnen. Ja. En inderdaad, die worden rond kwart op heen. Ja. Dus zie je een latrelatie. Ja, dat is de Roger Lataster, wel bekend in Limburg. Cabaretier, presentator van de Einzelgängeropzog onder andere. Hij gaat dit jaar ook metlopen, maar laat ik maar verrassen. Dat kun je nog later meer. Oké, daar ben ik eens gespannen. Volgens mij is Patty bij hem. Ja, het ziet er best wel ingewikkeld uit, zo'n latrelatie. Toch? Oh, maar happy end in elk geval. Het zag er ingewikkeld uit, hè? Ja, nou, dus een latrelatie is ook ingewikkeld, maar dat is zo samengesteld gezet. En hij moet een hele en ik moet een Kerkrade. Ja, dat is heel werk in zo'n relatie. Maar dat ziet er wel heel gelukkig uit. Ja, misschien is dat ook wel door de latrelatie, want het verlangen blijft wel groot. Dat is zo, maar is de vrouw het er ook mee eens? De man is helemaal gelukkig met een latrelatie. Wie denkt hier erover? Ja, hetzelfde. Ja? Gewoon op en neer. Op en neer, maak allemaal niks uit. Kerkrade, ga ik, rij naar Heerlen. Maar je amuseert dich wel een Kerkrade? Ja, absoluut. Nou, gewicht het, een latrelatie is absoluut niet verkeerd. En verbindt zeker, hè? Want daarom kiegens. Een beetje afstand zorgt voor spanning in de relatie. Soms werkt het niet. Nou ja, fijne vastelovend. En ik zag de Roger even kijken van ik ben benieuwd wat het nog iets zagen. Is ook zo dat wie Patty naar zijn vriendin ging. Ja, inderdaad. Maar gelukkig voor de Roger, het wordt positief. Ja. Niks aan de hand. Ook de burgemeester hier in de hang. En zie je heel kort bij de Roger, de prinsenorde van dit jaar. Jotje kleeft. Dat kan een beetje dubbele betekenis houden. Kleven is lekker. Ja. Maar of daar had ze kleven. Daar had ze het veel gedronken. Ja. Het zal in ieder geval goed gedoseerd met uitwerpen, dat is nog het hoor. Het is leuk voor die lui met die grote tuiten hoor. Dat is hem.
Ik kan niet uit ervaring zeggen, het is lastig om te bepalen wieveel ze worden zwerpen. Ik zag tegen toen ze als prins binnenkomst rijden terug met 2 heng en er komt geen eind aan, geloof ik wel. Ja, dus, ik hou het veel, ik word in 2000 al een keer schoolprins geweest. Ja. En daar houden Roel Dekkers me al geleerd wie ze deze doseren. En ik was natuurlijk op de maat is de climax, dus daar hou ik me wel een paar tuten bewaard. Ja. Hoeveel kilo in totaal, weet ze dat nog? Erg veel. Volgens mij een kilo of 850. Dus je durft bijvullen dus? Nee, dat weet Jelane de Richter Ves en Zogcommissie. Dat lag zanden ook vol. Ja, hier op het binnen over alles wat uitgegooid wordt. Ja, hier wordt een smartphone handyhalter wordt gegooid. Ook nog het jurylid, dus ik denk dat het een beetje steekpenningen zijn. Heb je het in de gaten dat ze van alles nog toegooien? Ja, dat is wel zeker. Dat is wel zeker waar, je bent het maar weet. Maar hopen ze toch het extra punten met te krijgen, denk je? Dat denk ik zeker, ja. Bestemd. Maar je ziet er heel streng uit op dit moment. Ja, dat is ja, dat had voor je vorig jaar al gezegd. Nee, werkelijk. Maar wat vind je het allerbelangrijkste? Wat moeten ze uitstralen tijdens deze vastelovend, tijdens deze optocht? Creativiteit, discipline, goed gekleed gewoon enzovoort. Die groepen vooral, daar letten we op van. De sfeer prijzen, de Einzelgänger. Dan van de prijs voor de groep met wagen, de prijs voor ohne wagen. En de prijs voor een all-over prijs, overal prijs om te zeggen. Ik moet je zeggen dat die latrelatie vond ik best wel grappig. Ja, dat is natuurlijk goed ingespeeld op wat is in heel en Kerken gebeurd is. Met de Ralf en hoeveel punten heb je het gegeven? Even zo tussen ons. Ja, dat vertrek ik nog even aan. Dus we geven in het vergunning even waarderen, maar met groot kruidjes enzovoort. Ah, oké. En we schrijven wel helemaal op en straks met een optocht voorbij zit en dan kun je het kijken. Volgens mij kreeg ik echt niks losgepeuterd bij dit jurylid. Nee, er is niet over toe. Als je over een standje naar ons kunt, dan wist er veel meer. Is goed. Ik kom over een uurtje nog eens. Ik wil het toch weten, hè. Succes. De flamingo's. Onderweg naar de Jaja Zoo. Het Gaia Zoo natuurlijk in Kerkrade. Die krijgen flamingo's? Ja, die krijgen flamingo's. Is inderdaad voor je weg, want je had in het uitje weer. Die krijgen een paar flamingo's erbij. Dat is heel leuk op gespeeld door de kolonie flamingo's. Daar hoopt ze toch altijd op dat lui die metlopen met actuele thema's komen. En dat geeft God, uw Betty is erbij. Ah, hier zit een stel flamingo's op naar de Gaia Zoo. Ja, waar ligt dat? Ja, dat is een goeie vraag als je dat vraagt aan een beetje wat niet uit Kerkrade kunt. Uit Afrika. Dat is een hele lange weg, hè. Ja, maar je zit, ik zou nog eventjes hier blijven in het centrum, want hier gaat het gebeuren. Oké, dan blijven we even staan, hè. Nee, je mag wel doorlopen zo meteen. Ja. Hé, maar wat verwacht je in de Gaia Zoo als flamingo? Ja, dat is verrassing. We zijn met de hele kolonie gekomen. Dus de rest ligt te slopen. Ja, ze zijn er niet zo heel happy, joh. Nee, het is een beetje koud, hè. Ja, het is wel koud. Maar ja, er komen wel heel veel lui naar je kijken, hè, gedurende het jaar. Ja, ze zijn nu, ja, dit is een beetje de preview. Ja, maar amuseer ik helemaal uit Afrika en veel kon ik bewonderen het ganse jaar door in de Gaia Zoo. Ja, ze zuus het, hè. Germ, ze hebben het koud. En die zijn er niet meer ganz gelukkig goed. Maar oh, dat is dood. Oh, we gaan het... Zeg het niet tegen de dierenbescherming, hè. Succes! Kolonie flamingo's. Of kolonie. Ik kan ze natuurlijk tweevoudig goed leggen. Ja, precies. Dit is de carnavalsgroep van de Hamboskliniek. Het ouderenverzorgingscentrum in Kerkrade. Het is wel leuk om ook te vertellen dat opzorg huurt eigenlijk officieel op de maat. Maar ze lopen nog extra een meter of 50 bis 100 deurig. Zodat ook de lui die in de Hambos zit de opzorg Jans metkrijgt. En een stevige afvaardiging zelf in de optocht. Absoluut. Turbo schonkelen, is dat? Geweldig om te zien, het plezier.
Joep is ook forceerd. Ook kleed voor de Vasselovend. Ja, dat passeerde maar nog de Kinger op, zo op Samstig in Kerkro. Ze is toch in het, denk ik, een jonge rommel klemmen daar. Ja, de Stadsprins en de Jeugdprins, of Schulprins, die kleine man. Als je hoogtevrees had, kan ze iedereen in de prins weer. Jawel, ik ben het levende voorbeeld. De Huugte van der Joep, dat jong nog wel, maar daarna is ze echt, lossen ze dicht die koninkrijk samen zie je. En dan doen ze de ladder echt aan het schuiven. Dan kook het wel lichtelijk warm, joh. CV de Jete, afkomstig van Chevemet. Dus ook zal de wethouder, de Bert Beas, de zonnebrillen van Beleef Kerkrade uitdelen. Of waardoor, sta ik ook nog langs, want de man ik ook nog net. Ik weet nog een drukke runde dadelijk. Bikkelups, als het echt van de Bikkelups en over dat iemand kiekens. Als ze de optocht gaan lopen op krukken, dan best een Vasselovens vier en harde neer. Ja. Wat is er gebeurd? En dan wordt immer opgesprongen op mijn enkel. Tijdens de Vasseloven? Ja, op vrijdag. En toen dacht ze niet van ik gewoon Nee, is een keer het jongen, dat moet het wel. Dat is toch geweldig, nou amuseer dich. En er moest een beetje doorlopen, maar veel lastig hè? Amuseer dich. Dankjewel. Top. Dat is nog eens een opzoeklopen op karakter, hè? Absoluut. Hij strak aan een ping aan de arm, denk ik, met die krukken. Nog langzaam meer publiek. Meestal richting het einde van de optocht, dan steed het een aantal rijen dik. Nu wachten natuurlijk even op wat het weer deed. Ja, en wat ze in Kerkhof wel zien is, ze zijn in de vierde zijn ze kijken. En vervolgens, want er op zich langs is, komen ze nog normaal. Veel voortuinfeestjes en dat soort zaken langs de route. Jansveld. Ja. Deelt. En het roer wit, de kleur van Kerkro, de stad Kerkro. Ja, klopt. Jullie denken misschien gauw aan het geel-zwart van Roda, maar nee, de kleuren zijn roer en wit. Ja, dat zijn de Vasselovens kleuren en de van Kerkro, die is roerwies. Benieuwd wat op het bordje steekt wat de ummert hangen.
of we dat nu met krijgen. Ik gun het ons niet. Dat is VV Kikwishik, opgericht vorig jaar als prinsengroep van de prins van Heerlen, de Roger. En die houden dit jaar, ze weet ze wat, voor jullie nog gewoon de groep aanhouden en een keer gewoon metlopen en in Heerlen. Betty steekt buiten. Ja, en ik hoor zich vragen, wat staat er op dat bordje? Kijk eens, zie, deze leven jongens jurig. Er is 4 keer 11 jaar proficiat. Dank je. Hey, en ik wens je een fijne vastelovend. Ja, dat gaat zeker lukken. Gans Limburg viert met de gmetten. Dank, ja super hè. 44 lentes jong. Zou ik niet zeggen hè? Nee, absoluut niet. Dat schminkt dit wonderen. Ja. Fijne dagen. Dat is door Marcel Werry, de man van het Mariska Werry Wetzels, wethouder. Wethouder is niet zeker, maar in ieder geval gemeenteraad van Simpelveld. Pascoe vlot verdig. Aliens. Ja. Ja. Chique waan. Het is toch veel meer dan dit gewoon bij een paar UBJ-pakken de optocht lopen. Je zit echt vergaderingen en brainstorm sessies. Ja. Veel uren werk. Absoluut. Stof weer nog even gekuurd. Ja, dat is dik genoeg. Parkstad Garde-regiment. Is handig. Worden zich erg bezig met de vastelovend uitdragen naar de rest van Limburg. Beetje blauw-zuid-achtige. Ja, precies. Ze kan ze een beetje met vliegen. En nog hier dit jaar aan die Jardefest organiseren die. Dit jaar op 17 november. Even kijken of Beppie echt op de wagen steekt, maar volgens mij net hè. Nee. Dat is jammer. CV de raad te leren. Met een schöne waan gebouwd. Dienstmachine. Steampunk thema, ja, dat zie je inmiddels ook inderdaad al regelmatig terugkomen. Ja. Gaat ze natuurlijk fantastisch in een outfit omheen bouwen.
Schöpjek. Ja, in 2011 als Groupspring entstanden. Und sindsdien jedes Jahr in der Opzug von Kerkrow Centrum en Kerkrow Westerwegen. Dat is wel handig, dan kan ze natuurlijk die meute voor meerdere optochten doen. Hè? Ja, precies. Als je hebt meer voldoening. Die gaan staan. Schön chocolade gebouwd. Nog is die handje nog bewaard voor op Tomaatse werpen. Kijk tussendoor ook stiekem maar even naar de hemel, maar het ziet er net te duister uit gelukkig. Dus kan het lekker blijven schokkelen. Het ziet er heel uit voor de komende tijd. Vriendengroep Kapotmakerie. Radio Komu Schaasberg. Rolf Hogeman naar Prinsenhoes, Prins Maarten. Ik vermoed dat ze morgen ook wel in de landgraafoptocht te zien zijn. Een paar bekende jongen op de waan. Tom Kerf. Prins Maarten, de zoon van het Regina Kemp, zangeres hier uit Kerkrow. Hoge smaak volgens mij. Ik kan me hier bij voorstellen. Lekker weer. Chinese ninjas. Het is wel een leuke groep. Die aan in 2017 houden die peng aan de waan. En er komt nog een andere groep langs en die houden ze voor wel dat u erop zo gelooft. Dus loop je mogelijk met ons met. En dat is sindsdien een traditie van de geworden. Dan zeg ik twee club in en in je mengt. Een soort fusievereniging. Ja, precies. Ram je teacht.
Dulje Driend in het blauw-rood. De Fantasie 11 jaar. Het grootste deel van de groep woont niet meer in Kerkrade, maar komen wel jedes jaar voor de Vasteloven terug. Dekenniveau stee, de dekhand van Kerkrade. Tony bij de fanfare van de eeuwigdurende bijstand. Ja. Vertel eens, wie zit dat? Ja, die rest zit er niet meer, dus we zijn er met z'n tweeën overgebleven. Dus ja, we moeten er maar een chunk van maken hoor. Hey, en volgens mij heb je zich een beetje een slag in het koffer, of niet soms? Ja, maar een ganz slow gemaakt. Ja, ik zie het. Slow hè? Ik heb het wel nog goed met dich daar. Ja, maar dat is 2 wel. Maar nog 2 wel. Ja. Als je maar spas hebt, hè? Dat is het belangrijkste hoor. Amuseren. Hetzelfde hoor. Fanfare van de eeuwigdurende bijstand. Met een slag in het koffer houden we weer af. Je kunt de Rijnborgclub uit Haander meerdere keren met je door aan de slagerparade in Kerkrade en ook gewonnen. De laatste keer 2017. Allerschönste carnaval wordt toen een nummer. Niet alleen optochtgroep, maar komen ook regelmatig met muziek. Ja, staan ook regelmatig in de hoofdfinale van het LVK. Nog een groep die lang besteedt, 1987 zijn die opgereden. Volgend jaar jubileum, ben ik al rekenen. Ja. Beetje aan. Het jeet wie het jeet, de groep. Versterker draagt er met hun thema dit jaar. Maatschappelijk ook erg actief, organiseren veel activiteiten en doen Jans veel projecten bijstaan als vrijwilligers. Lucht zelfs en uit Brussel met. Daar kunt de zon. Het is net te geloven. En juist bij die kostuums moet de timing eigenlijk net beter hoor. Ja. Het is geweldig goed. Nog 11 verhoord van de VVKW. Of van Egelser. Excuses. Dus dat wel de hit van het jaar is in de optocht. Ja, de snollebolletjes hier zoveel voorbij komen. En natuurlijk ook de Kerkrade Jong door Danny Pauwels. Ja. Ik heb al Nico Ploem ook al 1 keer gehoord, dus dat neem ik toch goed. Absoluut, dan merk je dat Jans Vereinen inderdaad ook de oude Kerkrade krakers erin houden.
Club Onje Hubelt, de Gold Diggers. Dat gaan ze even dat Ummer neer weer bij je hoor, maar die ook van die gouden pakken toch? Ja, klopt. Sinds ze de Joden narrencampagne wonnen. Of gewonnen, leent. Geklauwd. Geklauwd. Club Onje Hubelt besteedt al 23 jaar. Vroeger zaten ze met uit Utrecht, Ridderkerk. En zoals ze zelf zagen, we zijn niet om iets subtiele vereniging. Licht anarchistisch, laten we het zo maar vertalen. Ja, zo is het zelf zagen. Ik zie trouwens van Joost Meijs van Ummer even een berichtje dat ze nog helemaal bij je zijn. Ik merk voor dat ze winning vaart, toch? Ja, ik vind het wel leuk om nog eens een keer een nieuwe nummer te huren. Ik kan ze me wat plastic berichtjes schikken, maar ja, kom het gaat denk ik daar, toch? Nou, de aanvang is een uitdaging voor de Joost voor 9 jaar. Dat zeg je ook. Patty is boete met weer Patty. Nou ja, dit vind ik wel heel... Nee. Ik wil juist weten wie lang dat ze dit vol is houden. Tot achter. Oh, dus dit is gewoon even de show stelen. Nou, ik zeg niks. De bof zwellen, hè, daar bovenop. Ik zou nog even blijven zitten als ik dik was. Akelig hoor. Heb ze spierballen? Jo, dit gaat helemaal goed komen. Geef gas. Nog een nieuwe groep. CV der Stetisch. De naam bedaad door de reclames in de View bioscoop. Ja. Ik kom der Stetisch terugbrengen. Ja. Everywhere you go, always take the Stetisch with you, houden ze zelfs zo geleid. Ja, is de nieuwe reclame. Jo. We lopen over het tweede jaar met. Ontstaan als vriendengroep van het Charlemagne College. En ze hebben er Stetisch, dat man voor zo'n neemt groep, steeds voor je mogelijkheid. Chic en stram. Ja, motto van Kerkgroot dit jaar. In het kader van het 11-jarig jubileum van het regiment. De garde, ja. Moet ze nooit tegen ze zagen trouwens, hoor. Nee? Garde, nee. Dat de zonnebrillen uitgedeeld werden. Die zijn onlangs ook wel echt nodig. Het duo Bo en Bo, ook wel CV BNB. Volgens mij is Patty erbij. Ja, die vind ik wel heel erg leuk. Vuil op de plank en vol hout voor de deur. Ja, dan denk ik toch een heel gaat anders. Ja, maar het gaat niet overal gaan van klinks af aan.
Ja. Dan heb je gekeken, kom maar kijk wat daar zoveel op de plank. Had ik allemaal gehad. Maar als je dat dan tegen Manslu zag, waren ze dan niet heel teleurgesteld dat ze dit zagen? Nee. En wie lang heb je over deze verzameling gedaan? Oh, niet lang. Nee. Het gaat maar zo bij elkaar dus straks. En dat is uw zusterke? Wat blieft? Is dat uw zusterke neven nu? Nee, de vriendin. De vriendin heeft veel hout voor de deur. Je hebt veel hout voor de deur. Ja, dat meer. Echt waar? Ja, heel veel vrouwen zouden er heel blij met zijn, maar op deze manier is het gaat minder, hè? Misschien kan ik ook zittenplankje maken, hè? Dan heb ik ook het veel hout voor de deur. Zolang het niet regent, is het net zo zwaar. Ja, dat is zo, dat is zo. Veel plezier. Beleef Kerkrade, dat is het officiële motto, maar ze hebben er een D achter gezet. En denk dus dat ze overal netjes alsjeblieft en dankjewel zagen en zo. Ja, dat zijn Agnes en Reiko. Die doen al meer dan 11 jaar als duo met. De nog de opzog in Landgraaf op deze. En het Agnes, dat herkent ze waarschijnlijk. Hier ook dukker met in de Einzelgänger opzog. Dadelijk eens opzoeken wat zich al had ingeschreven. 31 maart, halfvaste, zondags in Geisteren, gemeente Venray. Zijn alle Einzelgänger van Limburg welkom. Nou, René Deurig is inderdaad ingeschreven. Ook deze jaar weer van de partij. Goed zo. VV Chic en Stram. Dezelfde naam wie het motto dit jaar. Afgelopen jaar 3 die woede in de opzog als groep zonder wagen. Misschien wel leuk om te weten, dit nummer weet immer iedereen wat de KVV ons bij doen. Dit vind ik echt vastelovend. Als ze samen met die kindjes zo mooi versminkt en dan in het mooie pakje zelf, dat is mama op stapkind gewoon. Wat is ze mooi! Hij bent aan het genieten. Dit is toch vastelovend voor jongenheid. Hij amuseert zich, hè? En dat is zo super mooi uit. Hebben ze alleen op de neus? Weet ze dat? En het staat ik chic. Dag meid, veel plezier. Men mijn Hörscher Majot zit ze. En ze zitten lekker op de stoel volgens mij. Ja. Dus dat is goed gekomen. Toch maar chic om te zien wie zich dat jedes jaar bedenken. Die is goed, Patty was bij dich. Ja, de hurkens die zitten goed, hè? Prima of niet? Maar moeten ze niet doorzitten, maar hier bovenop de kop? Meetje. Zeg het eens, meneer. Ik zou natuurlijk alles een beetje verstaan, als wel. Ja, maar ik ben een beetje van Meersje, hè? Oh ja, dat misschien verklaart het dat. Dan houdt voor genoeg. Maar Geer zit tevreden? Als de horen maar goed zitten? De horen maar goed zitten, wat die van zich. Prachtig, hè? Maar alsjeblieft zitten, de ganse tijd? Dat niet zitten, de ganse tijd. Goed zo, dan zit Geer een tevreden man. Goed zo. Amuseer u. Heb je ook hoorlak gebruikt? Nee, dat je volgens net wel. Ja, ziet er goed uit. Blijf zitten.
groot aantal Einzelgänger in de optocht. Dan kan er van Hoorn gaan springen. Volgens mij werd er regelmatig getoet. De Klotscup. Zo te zien met de zelfgeschreven optochtnummer. Zelf geschreven, maar toch op die jouw plaats. Ja. De Kerkrutscher Bastard. Even netjes op de foto. Ja, ze zaten zelf ook. Het is gebaseerd op de Benidorm Bastards, de naam. Maar zagen zelf ook dat ze sinds 2016 zijn every young op het jet chicere werk. Ik moet zeggen, Pexer ziet er magistraal uit. Ik ga er erbij in de 5 jaar dat we bij L1 deze optocht nog uitzenden. Voor de lui die later inschakelen of die net wakker werden op de bank. Ik kan me voorstellen dat het gisteren een zware dag is geweest. Dit is Zermatt in Kerkrade. Traditioneel vastelovensmondig. Door Jeroen het Zog, zoals ze dat heet, aan de grote optocht. 178 groepen wagens, Einzelgänger. En het wachten is natuurlijk op de prins. Die strak ergens rond de klok van 5 hij jongen zal zien. Maar daar gaat nog het een en ander aan vooraf. Maatregelen tegen de wink zijn genomen met een stuk tape zorg, zodat de hut oplieven. Want deze merrie ook echt nodig. Ja. Maar het is rustig geworden wat dat betreft. Kijk eens door, Jans Pis Onge. Dat kan ik niet meer ohne warming up. Nee, dat... Even voor de fans. Ga wel nooit. Ummer never kunt volgend jaar met een nieuw nummer. Kijk eens Hebt Joost Meijs zichzelf deurig. Zal voor dat afgaan. Ze bestond echt nog. Ik weet niet of ze ook boekingen aannemen, maar komen vol inge. Dan zijn we daar toch wel om Janine komen. Ja, zie ik dan toch. Ik hoop dat ze bij 1 Limburgse midden typen. Voor het entertainment rubriekje. Oh. Concours hippie kregen we. Jumping Kerkrade. Ja.
dan zoek ze even in beeld. Dennis van Linde, gitarist van Immer de Never. Nu gaat over Immer de Never houden. Zou hij wel weten dat ze nog bestond? Ik mag het ook van waar, joh. Als je kan vertellen, ik zag dat we mijn nummer moet inspellen. Wel in een trend wat ze immer meer in Kerkrade zien, immer meer wint. Dus immer van onze geschichte vroeger, immer vooral een loofoptochtje weer, zou ik maar even zeggen. Maar zie je, dit jaar komen er toch geen wins bij, maar loven we het niet verjazen. Het is inderdaad dat Tormaat in vergelijking met andere jaren veranderd is in een soort van evenemententerrein bijna. Met die tent die er is neergezet om de lui bij elkaar vastelovend te laten vieren. En er is het, laat ik zeggen, mobiele horeca in geplaatst. Ja, klopt. Met die grote kans natuurlijk dat het publiek en zeker ook de deelnemers straks toch het langer op Tormaat blijven hangen. Shutdown, hey hartstikke moer. Donald Trump kiet er nog even veeg uit de pan. Ik kan er af en toe ook best wel gebroken. En daar is de moer. In richting Limburg-Engels, shut noem maar op. Alleen dit had het duur gezien, dat wordt hij zelf niet van plan. Wel leuke nummer, Roekoekoe, VV, Roekoe, de wildduifje. De derde keer dat ze meelopen. Naam Oestangen door het tv-programma met de Fred van Leer. Nummer het duifje bestek jou en nummer op het Roekoe. Dus mee gaan voor jubileum, ja zeker. 11 jaar chic en stram. En Steven Kraan. Je raam, wat is dat? Je raam is, ja, want wat ze laatst van de keer was, dat is een raamstem. Ik ken het probleem. En sowieso maar zagen we in Kerkrade weet de G immer en J, dus is het je raam. Jonggenoten samen in de optocht. Door de lokale wiet van de Slaagboom, de iedereen even denken is het shuttle naar Marcel Maar. Ex-Prins 2009. Dat weet zo het in de kop, hè? Ik wist er redelijk ja, hoe het op, ja. Sint-Emiliaan, blier hij, ja, de klankstad dus Lotse spelen.
Amiliaan met de Jos Segers in hun midden. Bekende dirigent onlangs. Het Bundespolizeiorchester. You know. Met de Kjell Gerard. En van de zangeren van Los Mario aus Kerichrau. Hier als Einzelgänger. Van de Eierblauw. Mileef Kerichrau. Met de Beleef Kerichrau de fiets. Overigens ook een schön nummer wat gaat de harmonie spelen was. Eenmaal Prinsen zie je. Ik hoop ik kan hem met luisteren. Ja, dat is echt blauw eier. Een groep Kump Groot. Vliegende Hollander, ja. Ja, zijn spel is nog met die onder de naam Verpleeghuis Lukerij. Eerste prijs bij de Wens behaald vorig jaar. En zo te zien maken ze dit jaar ook wel mee jouw kant. Ja, rond of uur. Tegen het storm. En nog een event, zie zo wat vastelovend in Limburg toch deed met de lui. Hè. Zoveel arbeid erin. Nog popcorn om de kanonnen met te vullen. Ziet ook waarschijnlijk goed veel Kölsche muziek. Toch wel wat erg gerelateerd is in Kerichrau, Kölsche carnaval. Ja, die zijn alles heen komen afkijken geloof ik gewoon in Köln. Dat is voor het allemaal ja, ja. Dialecten zijn natuurlijk behoorlijk verwant. Ja. Dit jaar Junfer. Heeft in zijn groep. Ja, 3 jaar dat ze metlopen. Ook dit jaar Junfer werden. Want in de zomer met 30 graden de kleuren stof hoe ze zo. In september worden de packs hier al verdig. En bis op zijn actie zat J4 bereid. Dus die gewoon volgende week al vergaderen voor komend jaar waarschijnlijk. Ik denk het wel, ja. Van het Oude Isar. Dat is de verein gruwelijk chic. Want vorig jaar even overgeslagen, maar missen het zo dat ze zich het oude dit jaar verwerven. Presidenten van de VVKW en van Egelser.
Gas ohne Stress. Gesangbuch aus Kericho. De zoon van de Jo Smeets. Bekende Kerkruitscher. Musiker. De Jo Smeets van vroeger de Peanuts. Ja, genau. Veel liedje over hoe dat je schreef en je maakt. Besteld bij de Fleur op. Fleur op. Je ziet dat ook de jeugd, het Einzeljängers hier oppakt. Katerkjell. Nee, Willem. Volgens mij een vervelende ervaring gehad met een bepaalde bloemes. Vrezen toch? Ik dan de bikinilijnen. En Patty gaat erop af volgens mij. Ja, ik ben wel heel nieuwsgierig wat ze allemaal bij hem kunnen laten doen. Meneer, dit verwacht heel, ja, dit schept heel wat verwachtingen eigenlijk. Zo ja, dat dacht mijn vrouw ook. Ja. Ja, maar en, kijk wat achterweeks. Ja, ik snap het niet. Er is iets misgegaan. Ja, ik heb het in de gaten. Ja. Ja, we laten het ook even voor de camera zien. Meneer wou de bikinilijn doen, denk ik. Maar het is toch helemaal fout gegaan. Ja, ze bleef niet stil liggen. Dus dan gebeurt zoiets, hè. Maar kunnen we bij u als klant komen? Of, Ja, zeker. Moet ik het nummer geven? Nou, voor mij niet. Maar misschien zijn er toch wel mensen thuis die dat... hè? Ja, maar we staan op internet. Kunnen ze vinden, bikinilijntjes. En dit is een erg bluits, geloof ik, Germ. Ja, de bikinilijn, je kent het zomaar laten doen bij deze meneer. Maar misschien rooi je de gaaf. Der Grasmaier, een richtig Kerkruidsblad, der Mienmaschine. Kaka de Bosse, dus Egelser, Prinzipal Leo en Natascha. Immer gedroomd ervan om prins en prinses te worden. Nu 12,5 jaar getrouwd. En nu is het zoiets. Ik kan het vers geven, zie vieren het zo. Ik vind het nog net zo'n slecht idee. Ja. Jonkjemus. 35 jaar zijn ze al samen. Zo bij elkaar in de klas op middelbare school, op het gymnasium, Rolduc. Ja. Zijn in dat 6e leerjaar samen de optocht gelopen en dat is nu de jaarlijkse reunie eigenlijk hoor. Ja, klopt. Patty steekt bij ze, denk ik, Patty? Nou, ik kom er wel op af. Ik stink er niet. Maar ik ben wel heel nieuwsgierig wie ze dat doen. Jonkjemus, al 35 jaar loop je samen de optocht ook en zit je vrienden. Hè? Wie houdt je dat zo lang vol? Om elk jaar weer opnieuw te verzinnen en met te lopen? Keihard. Durk.
Maar wat is de kracht? Wat is de kracht van Jonkje Mus? Vriendschap. Vriendschap, vriendschap, vanaf 6 gymnasium. En dat helpt Paul. En dan zijn we nog maar met z'n drieën voor je interview. Niks jos en de anderen waren erbij. Met wieveel zit je normaal dan? 20. 20 en noem maar met 3, wat is er de reden van dan? Verhuizen, buitenland werken, ernstig wel. Long de gym met vastelovend komt ze toch weer terug naar Kerkroo. En ze kijken allemaal en ze hebben allemaal pijn. Pijn in het hart, tot op het bot. Maar volgend jaar zit je er weer bij, maar dit zijn 3 diehard. Heel veel plezier. Die laatste daar Mohikanen zag je nog even van Jonkje Mus. Nou, volgend jaar dus wel met Mier. Nu komen de 3 Schönkeels. De hier de hand de rollen omgedraaid. De Jäger is de chance. Het is wel de keer dat ze metlopen. Dan maar vanaf tot donderdag onderwegs. We brengen dat bezoeker aan Keulen, Düsseldorf. En maandag zijn deze in Kerkroo. Kleurgetekort. Ook in het publiek trouwens. Inmiddels toch gebeurlijk druk geworden. Scheef gekroond is dit. Dat is 2011. Een van de grootste groepen van Kerkroo West. En inderdaad, zo wie ze kan kijken, daar komen ze, kijk eens. Die hebben maar verkennen jong thema, Spaß en plezier. Dat is voor ons het wichtigste. Hoeveel meter stof zou in zo'n groep gaan zitten? Dat is net te geloven. Dan zal ze toch jouw denk ik in de kilometer komen, denk je, hè? Natuurlijk gisteren in Kerkroo West op zou geloven. Timo de mengt zich er ook in Prins Kerkroo West.
Gealaaf, zei het. Hey, flamingo's. Ja. Hij zijn voor daar. Einzelgänger Di Leonardo. Door de Ingelronk. Hier is er Peter de Groot. Bekende Kerkgrutscher. DJ Muliansje noemen ze hem. Zet zich Jans veel even de King of vastlovend in Kerkgro. Dus is hier aan de krieden een flamingo. Ja, ik heb het nu uitgedeeld. De burgemeester had een ganse ja op de arm, zie je dat? Ja. Hij is dan voor de sleuteloverdracht gehad. Ik moet zeggen, een middag met erg veel respect voor de Jossom. Die laatste vastlovende Kerkgro. Ook hier senator geworden van de Kerkgrootse Vastelovensverein. De vottenkneuks, ja. In het Hollands vertaald zijn dat de stuitbeentjes. Viert zijn de keer dat ze metlopen. En dan leert hij het varieert tussen de zengmond en de 63 jaar. En dan zie je van dat fotokneusje merk ze niks totdat ze erop veld waren. Ja, precies. Dan vult ze wel even. Ja. Je ziet voor een jekkenstaal. Je kleurt de durge leven is hun motto. Jans onder de indruk. Zo tomaat. En door links is door Peter Trompetter. Fotograaf van de Limburger. Erg actief onder een kerk om foto's te maken. Het is leuk om te vertellen dat dit weg in het NRC in de Ziedonk Kerkgro uitgelegd wordt door de Prins Michiel. De eerste van 2011. Hoe het eigenlijk je zat in het Holland zitten in de Rotary. En Limburg organiseert ze de vasteloven. Dus de vasteloven in Limburg ook waarom over de rivieren het bekender worden. Veel handig geweest in de landelijke pers. Het beginnen ze toch met meer op te pakken. Ik kreeg de indruk. Goed artikel met Bertie Kraf nog. Ja. In de Volkskrant. Dat hoor 10, 15 jaar geleden. Jan zou dat bijna niet bedenken. Nee. Toen waren we de vraag van boven de rivieren, wat doet hij toch die Janse weg? Ja. Nou, kom maar eens kijken. Ook hij weer een veel jong kinger die metlopen. Kan ze niet vlug genoeg beginnen. Dat is Jans Durgé.
Wie de oude zongen, piepen de jongen. Daar legt de opa en de oma de opzog. En hoe de hele familie met. Patty was ze bij die boete. Ja, ik ben wel eens benieuwd wie belangrijk ze het vinden om de vasteloven door te geven aan de kinderen. Wie belangrijk vind je dat, meneer, om de vasteloven door te geven aan de kinderen? Ja, ik denk dat ik daar verkeerd ben. Hoezo dan? Huh? Hoezo zit u daar verkeerd? Ik ben er geen rare dingen van berust. Ik heb nog nooit een probleem gehad. Tenminste, mij niet bekend. Nee, maar ik zie dat je de vastelovend wil doorgeven aan de kinderen. Ik zie dat je de vastelovend wil doorgeven aan de kinderen, maar dat doet je ook op een heel mooie manier. Oh ja? Kleinkinderen van meneer. Alle kleinkinderen, nou, dat is toch fantastisch dat je zo met mag lopen. Ik weet niet wie je er allemaal ingeteeld hebt. Dus, Je hebt het goed gedaan in elk geval. Ja. Amuserig. Ja, alle generaties. Dus kijk wat hij gebeurt. Zo beducht maar op met dat klimaat, jong lu. Het is ook erg actueel, het klimaat. 400 verkloerd. Hij zei, ik ben er straks niet meer en dan is het klimaatprobleem voor mij opgelost. Ja. Monster Jos Kokkenkorn. Dit is wel van de partij. KVV het vraagt tegen. Venetiaanse klonen. Was ze net wie zo'n groep moeten nemen en zat ze er maar een vraag tegen neer en bedacht ze zich toen. Dat is eigenlijk daarna. Ook geen jaar erbij, man. Jos soms ook het genissen van de optocht. Het volgt zich in de leden Pes aan Hoensbroek.
blijvers van het vroegzeken van de Kamervoetsgroep. Patty viert vastelovend boete. Ja, zeker vier ik vastelovend boete met het ganse meret vol die zich amuseren. En ik wil eens even kijken, want hier zit de wethouder van evenementen. Kom eens even bij me. Kijk eens even, jij houdt zich helemaal verstoken een beetje. Hè? Maar hier is wethouder van evenementen. Wie ervaart je zo'n dag wie vandaag? Want dit is toch het chicste evenement wat er is. Dit is gewoon puur genieten, hoor. Dat is even wat klasse gewoon, hoor. En wat heb je al allemaal voorbij zien komen? Van alles, van flamenco's tot klonen, noem maar op, alles komt voorbij. En wat hoop je stiekem nog te zien? Nou, nog meer met beleef, hoor. Ik zie hier voor beleef Kerkrade. Daar is het wel voorbij zat aan de stad zijn. Laat zien wat we allemaal zu mij aan, dan kunt u Jans voorbij. En wie gaat hier de komende dag nog vieren? Nou, vooral gewoon hij durft, vooral een overkapping, dus we kunnen hij schon terug staan, wat er ook passeert. En dat zullen we zeer zeker doen. Dat doen we samen met u. Zo is dat. Goed zo, amuseren. Dankjewel. Patty in gesprek met wethouder Tim Beijers. En hij werden de groene vlaggen gezwaaid. Oei, we blazen er boel op. Zouden de loestige 3 moeten zien, tel er maar 2. Klopt. Een cocktail. Dat is handig. En dan kunt er een groep van de oud-commentator, wat zo vinden veel met als mee zijn ze. De Maurice Verbund, Chikwa, in hun midden de jeugdprins van Schaasberg, de Jaden de eerste. Marco, hier is hier een nieuwe waan. 21 jaar bestond ze al. En had Patty de Maurice al bij de arm? Ja, nou ja, ik hou hem bijna, maar ik heb er ook alweer stiekem weg. Ik heb hem hier weg. Ik ga hem even bijholen. Kijk eens. We hebben ze jarenlang geholpen als co-presentator. En nu hebben ze weer met. Wie kent dat? Ja, wenn mijn zoon al 2 jaar zegt, papa, loop een keer met, dan moet ik ook een keer metlopen. En van door Jaden bij ons, Patty, dat is toch Schulprins, of nee, de jeugdprins van Schaasberg. Ik denk dat ze hem mogelijk kan scoren. Wie beleeft zich de vastelovend dan? Ja, fantastisch hè. Hey, en wordt het een druim van dik een prins te worden? Wat? Wordt het een druim van dik een prins te worden? Ja, een hele grote. Een hele grote, dan wordt ze misschien vast en zeker ook nog eens grote prins. Ja. Hey, maar dich moest dan toch de gelukkigste jong zijn van de ganse wereld dat die de papa weer met dich de vastelovend viert? Ja.
Vind je het chic dat dat er weer is? Ja. Houd hem maar lekker vast en dan ga je zich dadelijk in een gooien met een drinken. Ja. Goed zo. En ja, Maurice, vermis je dich een heel klein beetje, maar we hebben een heel goede vervanging. Nou, ik zal iets zeggen, ik mis je ook. En, ja, en ik moet zeggen, kijk naar Max, dat zal het absoluut Jantje doen. Maar wanneer er nog een keer een plekje is, Patty, dan ben ik er wel bij. Je kunt lekker met mij hier komen staan samen met die zoon, dat is geen probleem. Nee, is dat geen probleem? Dat is geen probleem, maar die gaan ze lekker vieren. Ja, dat is het allerbelangrijkste. Kus. En dik ook een hele dikke kus. Papa heeft ze weer terug, hè, jongen, dat is het allerbelangrijkste. Kerkroor! Allah! Allah! Ja, zeker. Nou, ik er klingen moet geloven, is er Maurice volgend jaar gewoon nog optoog. Dus ik zou hem maar vast opschrijven, Max. Zet hem maar vast in streep. Ja. Nou, links zie je de wethouder Joost Lange. Een grote Polonaise over de maat. Janne nummer. Geen nummer. De winnaar van het LVK van dit jaar op Ring of Avonturen. Spas, Kampelsverein. Die volgend jaar zie ik jubileum aan. Dan lopen ze 2 keer 11 jaar met. Ja. Dit is de 21ste keer. We doen dat maar op Samstig of een vierde vastelovend door waanlosse zegenen. Dat beginnen ze in Kerkroor West en in Kerkroor Centrum en dat er ook zo verland gaat. Vooralsnog had het zegenen geholpen, want de tweede van de 3 is goed afgerond. Nog een meter of 100 Hansen te gaan. En deze roest het zorg van 2019.
klonen. Club. Oorspronkelijk opgericht in 1999. Dat zijn hier over die tjoezerieën vallen, maar ze een oude doorstart kunnen maken. Met ook een schöne samensmelting tussen jong en oud. En een Yumi, dat is een elastiekje, hoor. Ja. Een elastiekje en we zeggen netjes een voorbehoedsmiddel. Dat een keer voor dubbele betekenissen. Kijken wie het jeet, het is groep. Het circus thema dat komt van ons hier. Vroeger de girlband, de Urzelientjes. Loopt de Umber in de Kingertzog met. En dan zijn ze brugpiepers en dan is het zo oud voor de Kinger op zo. En dan zijn Jan zo vrienden en familievrouw er met ze lopen. Dan lopen ze een grote zog met. En dan is er dan meteen in de buurlijk goed in groep, kijk maar eens. De zon is nog helemaal erbij, gelukkig, op de maat in Kerkrade. Zodat het publiek lekker talrijk is en blijft hangen. En datzelfde geldt natuurlijk voor de deelnemers. Maar het jot aan je ziet zit er groep Jotje Vult. We zeggen zelf, we zijn niet de smalste. We zeggen nooit nee tegen het lekkers. Dus want de lief vragen waarom de naam Jotje Vult. Dan zeggen ze, waarom zien ze dat dan niet? Er zijn ook nog meer groepen die verder zijn met lopen, die zich aansluiten op de maat. Ja, die kiet nog een goed plaatje in de café.
Ja. En is het vierde van Jet Vrugeloven. Je ziet ze zelf nog Jet van der Opzog. Patty is boete met Patty. En een hele bekende man uit Kerkrooy en natuurlijk ook uit Gans Limburg, Danny Pauwels. Een jong uit Kerkrooy en er was niks anders dan 10 nummers hier tijdens deze optocht. Wie gaaf is dat? Ja, geweldig. Ik kom net ook van Toes af. Ik heb geen stem meer omdat ik zo al meegezongen met alle carnavalsverenigingen. Ook gisteren op de televisie bij u op L1. Geweldig van de support van alle verenigingen. Heerlijk. Alleen maar kippenvel. Ik kom net van helemaal achter afgelopen. De auto moet ik wil ergens parkeren. En ik moet hem zo vaak. Ja, kippenvel. Ja, dat liep me echt geweldig als die nummer constant gedraaid wordt en iedereen kan het zien daar. Ja, had me ook veel geld gekost in één grapje. Hé, maar dat is niet verkleed. Wil dat zeggen dat ze niet van carnaval is? Zelf verkleed, hè? Alleen als ik zelf. Ah, oké. Ah ja, hij dacht misschien even rust hebben, maar we hebben hem toch bij de kladden, hè? Hey, amuseer dich een hele fijne vasteloven en ik ga lekker springen op die muziek. Danny Pauwels en een jong uit Kerkrooy en natuurlijk met fantastische muziek. Hij weer met haar Engeltje Bolhout. Het EU-lidmaatschap uitgezwaaid. Dus wie we in Kerkrooy Duk zagen inderdaad Adiowa. De stervende zwaan. De Joepenmentjes, ziet ze daarachter stimmung maken. Groep uit vrienden en familie. De Joepenman, zo noemen ze het beeld van de Joep ook wel. Ja. Dus ja, dan ben je trots op die stad met zijn naamkees voor die verein. Absoluut. Een groep die ook aangeeft dat ze de Kerkrooyse vastelovensmuziek hoog in het vaderland storen. En dat ook hier hij aan de rest van Limburg willen losse huren. En de vaart zit goed erin op deze vastelovensmond. Ik vind zondag zo'n beetje op de helft van de optocht. Weinig tot geen leuker gevallen, dat had de vastelovensverein dan toch goed voor elkaar. Zeker wanneer ze bedenkt dat het een relatief lange optochtroute is. Maar dat gaat prima zo. Op deadline is ook vrij hel. 5 voor half 6 moet deze uitzending afgelopen zijn. En dan is het al fijn als de prins natuurlijk in beeld is geweest. Absoluut. Dat is wel een spannend geweest. Maar ik verwacht dit jaar niet zoveel problemen daarmee. Nee, ik hoor gerade al te horen dat de Rob, de tweede, al vertrokken is vanaf Blierij. En ze weten dat hij in Kerkrooy nummer de triomf zag. Voor de Pivo's, dan kunnen we ook even pauze pakken. Ja. Voor op de helft van de optochtszund even gauw boodschappen doen. En zo meteen dus deel 2 van de Jeroen Zog vanuit Kerkrooy. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door gemeente Kerkrade, Brandbier en Bakkerij Vonken.